Nou, hoe vinden jullie het om naar de nieuwe school te gaan? Leuk. Ja? Zijn jullie het al eens geweest of niet? En de zandbak is veel kleiner geworden. Kleiner? Ja. Vind je het jammer dat jullie hier weggaan? Ja, dan moet ik rekenen. Dat vind ik niet leuk. Niet? Ja, dat vind ik niet leuk. Vind je niet leuk? Ik wel. Jij wel? Ik vind rekenen niet leuk. Waarom niet dan? Ik heb het in mijn oren. Waarom dan? Ja, wel. Waarom vinden jullie dat niet leuk? Dat je verder moet fietsen of zo? Ja. En ik ben lekker met Pupse auto. Oh, dus je komt elke dag met de auto? Ja. Oh. Dus... auto. Wat? Nou, veel plezier op je nieuwe school. Nou, hoe vinden jullie het om hier weg te gaan? Jammer en leuk. Maar ja. Ook weer leuk, dat we weer naar een nieuwe school gaan. Ja. Ja, waarom vind je dat jammer? Hier heb je al heel lang gezeten dan. En dan moet je hier weg. Ja. Moet je dan verder fietsen of zo? Ja, ik doe wel. Dit is ook eigenlijk nog. De school waar je begonnen bent dan. Ja. Ik neem aan dat jullie in de hoogste klas zitten? Ja, wij zitten in groep 8. Dat is nog een jaartje? Ja. En dan is het gebeurd. Ja, we zijn weg. Maar de nieuwe school maar 1 jaar mee. En dat is ook wel heel erg jammer. Dus je bent hier vanaf het begin op school geweest? Ja. Behalve ik. Het is wel een leuke school, of niet? Ja, het is heel leuk. Ja. Een hele leuke juffrouw. Dus ergens is het ook wel weer jammer. Ja. Maar in ieder geval veel succes op je nieuwe school. Ja, het is wel leuk omdat het is weer heel nieuw. Nog een jaartje volhouden dus. Ja. Okay. Ja, dit is de irritante zus van iemand en die gaat dan plagen met de vriendin. Ah, ja. Oké, okay. Dankjewel. We zijn naar de school gaan. Alles is klaar daar. Gaan we eventjes hier ons ter afscheid ons schoollied zingen. En de kinderen van de bovenbouw hebben het voor de vakantie al geoefend. Het schoollied. We hebben een nieuw schoollied. Maar is ook nog een coupletje op het oude school geschreven. 2 coupletjes. En hier heb ik het coupletje straks voor de nieuwe school. Ja? Dus we gaan meteen een lied zingen. Dan gaan we met je eigen juf gaan we dan door die poort. Achterdeur uit, we zijn er voor de binnengekomen, gaan de achterdeur uit. En dan lopen we rustig naar de nieuwe school. En daar hebben we een heel programma voor jullie. Het wordt een hele mooie feestdag, de vlag hangt uit. Maar nog niet de vlag van de nieuwe school, daar gaan wij met z'n allen voor zorgen. Ja, dat zodat iedereen kan zien dat dat onze nieuwe school is. En dan zingen we ook nog een lied. En dan vertel ik jullie verder wat er gaat gebeuren, oké? Okay? Ja? Ons school, je was voor mij de allerbeste. Friese school, je was voor mij de nummer 1. Friese school, van de grootste tot de kleinste. Ja, we vonden het heel fijn om hier op school te zijn. Friese school. Wij gaan jou vandaag verlaten, Friese school. Maar vergeten doen we niet, nee. Friese school. We gaan vandaag verhuizen en we vonden het heel fijn. Om je morgen op dit plein.
Nou, wij zijn er. De Uilenhof. Binnen jongens, binnen het hek gaan we beginnen met het zingen van ons nieuwe schoollied. Ons nieuwe schoollied. Dit hebben we allemaal hier op een nieuw blaadje gekregen. Met één coupletje erop. Nou, dan zingen we hier. Mors, je bent voor mij de allermooiste. Uilenhorst, je bent voor mij de nummer 1. Van de grootste tot de kleinste, ja we vinden het heel fijn om op de Uilenhorst te zijn. Ja, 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 Uilenhorst, je bent voor mij de allermooiste, Uilenhorst. Jongens en meisjes, vaders en moeders, het is vanmorgen een hele bijzondere dag. Want jullie gaan voor de eerste keer over de drempel door de deur van een nieuwe school. Je gaat de grens over. We gaan vragen of het een hele goede school mag zijn. Een school waar je heel veel kan leren. Een school waar je heel gezellig met elkaar mag hebben. Een school waar je veilig bent, een school van vriendschap. En daarom ga ik die school besprenkelen. Ik heb hier wijwater, dan ga ik zo dadelijk die school mee besprenkelen, zegenen. En dan hopen we dat het inderdaad God ons mag helpen. Dat die school een school van vriendschap mag zijn, van leren en dat je wijs mag worden. Dat er liefde mag zijn. En vriendschap. En wilt u ook alle kinderen zegenen die hier binnen? Jongens en meisjes, let maar op. Nou, dan moet ik. Nou, zeg. Wauw! Ik heb een touwtje. Even los. Oh.
deze kruisjes. Jullie krijgen allemaal, elke klas, elke groep krijgt een kruisje. En er staat Jezus op met kinderen. Waarvan die niet zegt van, jullie moeten goed opletten, jullie moeten goed leren. En als je niet veel weet, dan heb ik niks met je te maken. Nee, hij zegt, laat de kinderen toch mee komen. Ook als je een beetje blond bent, als je het even niet begrijpt. En een beetje ondeugend bent geweest, dan zegt Jezus niet, ik heb niks met jullie te maken. Nee, dan gaat hij grote mensen wegsturen en dan zegt hij, alle groepen krijgen zo'n kruisje en gaan op die kruisjes bespreken. In naam van de Vader, en de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Wie is er van, kijk eens, van jou, in jouw groep, 1, 2, 5, 6, ja? En jij bent van? Veronique, jij bent 2. 1, 2. En 7, 8. 7, 8. Kijk eens aan, mevrouw Bottenberg. Ja. En dan zegt de directeur erop. Ja. Pas de hart. Ja. Ja. Nou, hoe moet dat worden? Nou, dat is een beetje een stap voor de school van Heven. 10 van Heven, leerlingen, de ouders. Het is vandaag de grond van Waardenhoek, voor een lichtinstallatie van 1500 euro. Oeh, nou, dat is mooi. Een waardebon van 1500 euro voor een lichtinstallatie. Ja, maar dat is heel leuk om nog een keer te zien. Ja. Nou, ik zie dat jullie stralen van geluk. Ja. Dus, Thank you.
burgemeester, neem ik aan. Ja, de directeur, ja, de directeur van de school. Ja, de regerend directeur. Ja, ja. Hoe lang bent u nog bezig geweest om deze school? Nou, we zijn begonnen in 2004. Toen de gemeente zei van nou, we willen graag een school met de buitenwerker hebben. Nou, dat heeft al jaartjes geduurd. In 2006 werd het een beetje helder. In 2009 was de koffer door de kerk. En 2012 staat de school er eigenlijk. Ja. Ben je er wel blij mee? Ja, nou, dacht je. Ja. Het is een prachtig gebouw geworden. Een school die helemaal voldoet aan de eisen van deze tijd. En we kunnen er jaren mee vooruit. Dus, ja, trots op. Ik zie allemaal blije gezichten. Ja, dus, wat dacht je? Zelfs de kinderen zijn blij. Ja, het is natuurlijk ook een heel uitnodigend gebouw. Ja. Dus het is natuurlijk een hoog gebouw, het is een licht gebouw. De kleuren trekken de kinderen aan. Ik denk dat er sommige ouders wel een klein beetje verder is om te fietsen. Nou, wij hadden kinderen altijd al van rijden omtrekken. Uit heel wezen kwamen de kinderen. En die zijn het wel gewend. Dus daar kan zelfs het lopen en het hart van vroeg kwamen de kinderen. En nou, wij zitten hier in een jonge wijk, dus we krijgen nu waarschijnlijk ook meer buurtkinderen. Ja. Nou, het is een prachtige school en ik wens je ontzettend veel succes mee. Dankjewel. Gaat zeker lukken.